Hallo en welkom bij product update nummer 14 van Dynamite Magic Shop. Welkom weer. Wat hebben we hier? We hebben hier een malletje om 20 euro's te drukken. Nou, is het mooie, wij hoeven niet naar een drukkerij. Wij zijn goochelaars. Wij doen alles zelf. Het enige wat je hoeft te doen, is de mal pakken, eraan trekken. En je maakt van die mal heel eenvoudig 20 euro. Zie? Heel simpel. 20 euro. Dus echt geld, kun je laten controleren. Je kunt ermee betalen. Heel eenvoudig. Dit is Astor's Ghost Cash. Als je op de site zoekt, Ghost Cash. Ghost Cash kost 49,50. Hoe moeilijk is Ghost Cash? Die vraag kregen we eigenlijk ook van mensen. Kun je er misschien bij vertellen of iets moeilijk is of makkelijk? Nou, het is een absoluut beginners dingetje qua techniek. De voorbereiding is heel eenvoudig. En tijdens de vertoning trek je alleen maar het venstertje eruit. En het biljet is bedrukt. Super simpel. Ghost Cash kost 49,50 euro. Dan eentje die we ook al jaren verkopen. Ook een heel mooi dingetje. Ik ga even improviseren nu. Ik pak er even een dvd'tje bij. Zo meteen wordt duidelijk waarom. Ik heb twee fiches. En die twee fiches hebben elk een gaatje in het midden. Ik probeer het even te laten zien. Deze heeft een gaatje. En deze ook. Zo. Nou, ik vraag altijd een toeschouwer. Welke heeft je voorkeur? Deze of deze? Laten we ervan uitgaan dat de toeschouwer kiest voor deze fiche. Die leg ik even hier neer. Zo. Ik bedek hem even met de dvd. Normaal gesproken is dit de situatie. Iemand opent de hand. Dan leg je hem in. En laat hem sluiten. Nu ligt hij even onder de dvd. Dan blijft die andere fiche met het gaatje over. Ik ga even staan dat je het beter kunt zien. Want wat gebeurt er namelijk? Deze fiche pak je in je hand. Want het gaatje in deze fiche is namelijk heel speciaal. Dat gaatje kun je namelijk wegnemen. Zie? Dat kun je wegnemen. En dat gooi je dan bijvoorbeeld naar de andere fiche. En dat betekent dat je één fiche hebt met... met zonder gaatje. Dus één fiche zonder gaatje. En als je onder de dvd kijkt, ligt daar nu één fiche met twee gaatjes. Twee gaatjes erin. Hier eentje, daar eentje. Twee gaatjes. De fiches mogen onderzocht worden. Hele mooie truc. Gebaseerd op het effect Holy Moly van Jay Sankey is dit Holy Chip. Holy Chip. Holy Chip kost 15 euro. Heel eenvoudig te vertonen. Ik zeg er wel even bij, er zit één greep in die je gewoon even moet gaan durven. Ik wil niet zeggen dat het heel moeilijk is, je moet hem vooral durven. Qua hoekgevoeligheid is hij, laat ik het zo zeggen, 180 graden kunnen doen. Mensen die achter je staan, die kunnen zien hoe het werkt. Dus mensen die voor je staan, prima. Mensen die achter je staan, niet zo gunstig. Overigens hoop ik dat ik een beetje te verstaan ben. Ik ben een beetje verkouden, dus mijn stem die, is niet al te best. Dan een hele coole dvd. The Card Under Glass van Doc Eason. Wat is de Card Under Glass? Ik kan hem niet demonstreren, simpelweg omdat je daar meer publiek bij nodig hebt. Het is een effect waarbij een toeschouwer een kaart kiest. De kaart gaat terug in het spel, het wordt geschud. En plotseling vraag jij de toeschouwer, welke kaart heb jij gekozen? De toeschouwer zegt bijvoorbeeld harten 4. En dan zeg je, het kan niet, want die ligt onder mijn glas. Vervolgens staat jouw glas daar, je deelt hem op en daar ligt de kaart onder. Je vertelt dan dat het nog veel vaker gaat gebeuren dat die kaart onder het glas gaat belanden. Nou, en je gaat verder met allerlei routines, staan allemaal op de dvd. En gedurende de hele routine komt die kaart van de toeschouwer tot 6 maal toe terug onder een glas. Hoe meer de toeschouwers gaan opletten, hoe fouter het gaat, dus zullen ze het niet zien. Dus dat betekent dat mensen telkens opnieuw verrast worden. Telkens als ze er niet meer aan denken, dan verschijnt die kaart weer onder het glas. Hele gave routine. Duurt, als je het compleet vertoont, een half uur. Je kunt ook stukjes eruit vertonen. Je kunt ook één dingetje eruit vertonen. Dit is de Doc Eason Card Under Glass DVD set. En die kost 59 euro. En dit is niet zomaar eventjes een trucje wat uitgebracht is. Hier is 35 jaar aan gewerkt. En gepolijst door Doc Eason zelf. Check voor meer info. Het filmpje ook op de website. Dat kun je altijd even bekijken. Card Under Glass. Dan hebben wij nog iets heel grappigs. Eén potje met toverzout. En één rood touw. Het rode touw. Stel voor dat je het rode touw
om je hand draait. Dat kunnen we bijvoorbeeld zo doen. Draai het om je hand. Zo. Je pakt toverzout. Dat is wel vreemd toverzout trouwens. Je blaast. En plotseling zitten er 4 knopen in het touw. 4 knopen in het touw. Nou, je kunt ook zeggen, weet je wat, ik ga die knopen eruit halen. Er zijn een vrij strakke knopen ook nog. Kan. Maar dat duurt toch al een tijdje. Dus ik ga even voor de snelle versie. We rollen het touw even op, zodat alle knoopjes precies in de hand belanden. Pakken we even hetzelfde toverzout. Zo. Blazen we nog even voor de zekerheid. En wat zien we dan? Dat alle knopen helemaal verdwenen zijn. Het touw mag onderzocht worden, is nu helemaal ongeprepareerd. Je ontvangt het touw, nogmaals ongeprepareerd. Je ontvangt wel iets meer nog, zeker bij. En dit heet de Magical Knots van Joker Magic. Is dit moeilijk? Nee, dit is totaal niet moeilijk. Het speciale touw doet het werk voor je. Kost €24,50 met een duidelijke instructie erbij. En ik vertel erbij, je hebt toverzout nodig. Dat klinkt vaag, maar je hebt het nodig. Mocht je dat nog niet hebben, dit is altijd grappig. Het gaat altijd bij mensen leuk over. Je hebt een goede afleiding. Het is een piepend zoutvaatje. €19. Piepend zoutvaatje. Dit is de kleine uitvoering. Handig voor close-up werk. Stel dat je dit in je zak mee wil nemen, is dit net iets prettiger dan dit. Dit is namelijk de, we noemen het even de toneeluitvoering. Werkt ook prima, maar is net iets groter. Deze is beter zichtbaar ook op het toneel. Deze is voor close-up gebruik beter. Piepende zoutvaatjes, die even kwamen even tussendoor. En de Magical Knots voor €24,50. Alrighty. Dan een heel grappig iets. Het is al heel oud. En het heet de Fortune Telling Fish. Ik ga eens laten zien wat het is. Wat is een Fortune Telling Fish? Van origine is het een vis die kan vertellen wat jouw gemoedstoestand is. Daar houdt in, hier staat bijvoorbeeld op. Jaloers, verliefd, gepassioneerd en noem maar op. En dat kun je zien aan de bewegingen van de vis. Nou, ik zal die vis er even bij pakken. Dit is een fortune telling fish. Ik ga ook even bij staan, dan kun je iets meer zien. Ik kom even richting camera. Die fortune telling fish. Zie, het is een visje. Mijn hand er even achter houden, is een klein visje. Nou, die vis die kan hele rare bewegingen maken. En aan de hand van bewegingen kun je van alles zien. Kijk. Hij begint te krullen, zie. Oh. Hij springt zelfs helemaal af. Ik pak hem even terug. Nou. Dit is al grappig op zich, dat hij allerlei dingetjes doet. Dat hij zich beweegt. Gaat helemaal automatisch overigens. Maar stel nou voor dat je er een verhaaltje bij maakt. Dat houdt in. Je zou kunnen zeggen, je laat iemand een kaart kiezen. Vergoochelen als onder elkaar. Je laat iemand een kaart kiezen waarvan jij weet welke dat is. En je vertelt vervolgens, ik heb hier een getrainde vis en die kan precies vertellen welke kaart jij gekozen hebt. Hij voelt dat namelijk en ik kan aan de vis precies zien welke signalen hij mij doorgeeft. Dan laat je iemand een kaart kiezen, zeg een hart koning. Leg het op de hand van de toeschouwer en zegt, let op. Kijk, zijn staart beweegt. Dat betekent dat het een rode kaart is. Oh, zijn hoofd is ook al omgeklapt. Dat betekent een plaatjeskaart. Kijk, en hij rolt op zijn zij. Ja, dat is heel simpel. Een koning ook altijd. Dus je had een... heel simpel. Nu flipt hij om. Harte koning. Ik noem maar iets. Het is maar een ideetje. Nou, het zijn sowieso grappige dingetjes. Maar met wat fantasie kun je er nog meer mee maken. Wat kost de Fortune Telling Fish? Nou, we hebben ze niet per stuk. We hebben ze per 10. En per 10 stuk, dus je krijgt 10 zakjes met 10 visjes, kosten die €7,50. Als je op de site kijkt, mocht je grotere aantallen willen hebben, bijvoorbeeld om weg te geven of wat dan ook, hebben we ook en dan worden ze nog goedkoper. Maar het is al op zich al een hele scherpe prijs. De originele Fortune Telling Fish. Dan 2 kaartspellen. En dan moeten we eigenlijk een stevige ondergrond hebben. Pakken we even een dvd-doosje voor. Dat zou wel lukken, denk ik. Zo. En een stift. Nou, ik was vorig jaar op vakantie in Stonehenge in Engeland. En daar hadden ze van die hele grote rotsen staan daar in de grond. 2 hele grote rotsen.
En vaak ligt er dan een derde rots bovenop. Ik zal het even een beetje laten zien. Dus je hebt zeg maar twee rotsen die zeg maar staan. Die steken zo uit de grond omhoog. En er ligt een derde rots ligt daar zeg maar bovenop. Dat is een beetje het idee. Nou, dat is heel raar, want dat zijn gigantische dingen. Hoe hebben ze die dingen vroeger zo gekregen? Dat die zo op elkaar liggen. Ik begrijp het niet. Ik bedoel, tegenwoordig heb je allerlei apparatuur. En heb je bulldozers en dat soort dingen. Hup, tillen ze er even op. Of een hijskraan. Maar hoe hebben ze dat gedaan? Nou, er zijn verhalen dat Merlijn de tovenaar, die rotsen heeft laten importeren, laten we het even noemen. Uit Ierland heeft laten halen en dat ze die daar hebben neergezet in Stonehenge. Maar goed, niemand weet hoe. Dus ik denk dat het magie is, net als dit. Want dit is ook magie. Kijk. Kijk, die stift. Niks rond, niks achter, niks boven, niks beneden. En het mooie is, mensen mogen het zelf ook gaan proberen. Of zo. Maakt niet uit. Wat mensen ook gaan proberen vervolgens, het zal ze niet lukken. Stift mag meteen onderzocht worden. Geen verwisseling overigens. Moeilijkheidsgraad. Simpel. Echt voor beginners, voor iedereen dus. Voor gevorderden mag het ook gerust ook. Je hebt geen speciale kennis nodig of vingervlugheid. Alles zit in de materialen die je gebruikt. Overigens, ik heb hier gewoon kaartendoosjes waar je kaarten zo uit kunt halen. Dus het is niet dat ik hier twee zwaar gegimmickte spellen heb liggen. Je ontvangt een speciale stift met een extra gimmick. En daarmee ben je in staat om dit te vertonen. Je vraagt je misschien af, waarom ligt die DVD eronder? Dat kan ik je uitleggen. Omdat die kaartspellen te wankel staan op een zachte close-up mat. En dan bij voorkeur al vaak omvallen. Dus daarom heb ik even dit gebruikt. Ik kan het ook gewoon op tafel kunnen zetten. Maar dat staat buiten beeld hier. Dat past net niet. Dus dit is de Penhench Sharpie. Penhench Sharpie van Joker Magic. En kost €37,50. Penhench Sharpie. Nou, dan hebben we toch hier die DVD liggen. En dat komt goed uit. Want Jay Sankey zou hier een lezing komen verzorgen. Dat is op het laatste moment niet doorgegaan omdat hij moest vertrekken terug naar Canada wegens familieomstandigheden. Maar Jay Sankey stuurt altijd de materialen die hij verkoopt tijdens zijn lezingen vooruit. Dat betekent dat op alle plekken waar hij een lezing geeft is een doos naartoe gestuurd met de pakketten die hij altijd verkoopt na afloop van zijn lezingen. Nou, Jay had er een heleboel verstuurd. En het plan was om die te gaan verkopen na de lezing. Die pakketten verkoopt hij zelf ook via zijn site. En die kosten $60. En wij hebben ze in overleg met Jay Sankey allemaal opgekocht. Dus alles wat hier in Europa nog was, hebben we opgekocht. En we mogen ze van Jay aanbieden tegen een hele scherpe prijs. Wat krijg je? Je krijgt de DVD Sankey 2015. Kijk gerust op de site van Jay zelf. Hij kost daar $59,95. Dat is nu gelijk aan de euro. En dan hebben we het nog eens over BTW. Want die zit hier ook nog in. Je krijgt de DVD. 2 uur durende DVD. Bomvol. Ik zeg echt bomvol. 26 routines. Met allerlei willekeurige voorwerpen. Ook met rietjes, met munten. Met noem het zo gek op. En zit erbij. Plus, je krijgt een hele set. Ik ga niet precies laten zien wat het allemaal is. Maar een hele set. Heel pak vol met allerlei gimmicks. Speciaal gemaakte gimmicks. Dus echt unieke gimmicks. Die hebben alleen al een waarde, als je die los zou kopen bij andere trucs, van €135. Dus de gimmicks zelf zijn €135. Deze schijf kost normaal dus, als je alles in losse stukjes zou kopen, zou je €150 kwijt zijn. Jay biedt hem zelf aan voor €59,95. Wij bieden deze aan op is op €49. Check onze site, Sankey 2015 DVD kit, kost €49 zolang de voorraad strekt. Dit is dus het exacte pakket en het enige wat je had kunnen kopen na afloop van de lezing. Had je enkel deze pakketten gehad en had je daar kunnen kopen. Nu is je kans om ze alsnog te bemachtigen. Ja, dan hebben wij hier nog iets heel anders. Dat ga ik er ook even bij pakken. Zo. Even. Wat opbergen, we hebben heel veel spulletjes. Kijk, een Sharpie stift. En die Sharpie stift, die kun je in principe op je hand leggen als je dat wil. Zo op deze manier.
Maar stel nou voor dat je hand dicht maakt. Zo. En je schuift de stift door je hand heen. Zo. Dus kun je de stift zeg maar pakken. En als je hem terugstopt in de hand, naar de andere kant schuift, komt dadelijk op tevoorschijn. Het kan niet, want die staat eigenlijk hier. Het kan niet, die staat eigenlijk daar. En toch staat hij eigenlijk hier. Oftewel, allemaal zeer vreemd. Nou, je kunt de dop ook van de stift afhalen. Dat is heel makkelijk. Je haalt de dop van de stift af. Zo. Geen probleem. Maar het grappige is, als je de dop hebt en je gooit hem terug naar de stift, zit hij automatisch weer terug op de stift. Nou, je kunt de dop er nog een keer afhalen als je wil. Zo, hoppa. Dop eraf. Je kunt de dop ook, stel voor, in je zak stoppen. Nou, ik doe het even hier in mijn zak. Je pakt de stift en doet enkel dit. En de dop zit weer terug. De stift. Nou, wat bijvoorbeeld nog meer kan, is dit. Je pakt de stift en je hand en je slaat de stift in je hand, zie? Je kunt er ook uithalen. Kijk, zo. Of, ik zal het zo ook laten zien, je pakt de dop, 1, 2, en slaat hem ook helemaal in je hand, zo. Haalt hem ook weer uit, zie? Zo kan ik laten zien, je pakt dus de top. Je gaat helemaal in je hand. En haalt hem ook weer uit. Dat kan dus ook. Vervolgens kun je zeggen, ik heb de stift. Ik pak de stift even, zo. Je verkruimelt hem hier. En het komt omdat hij hier al lang weer zit. Dat kan ook. Of je laat de stift, als je de stift nog een keer pakt, zo. Pak je de stift. En hij verdwijnt. En dat komt omdat hij dan weer in je zak tevoorschijn is gekomen. Ta-ta-taan. Daar is hij weer. Wat je ook zou kunnen doen is die stift pakken. En dan druk je erop. Zo. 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 Maak hem een kopje kleiner. En dan heb je een kleine Sharpie stift. Nou, en die kleine stift. Die overigens ook gewoon schrijft. En kun je vervolgens op een andere manier ook nog laten verdwijnen. Staat ook op de DVD. Ik persoonlijk zou het dan even op deze manier doen. Maar goed, dat is wat je zelf wil. En je mini Sharpie is ook verdwenen. Dit is de truc Sharpie Wonder. Ook van Joker Magic. Die zijn momenteel into de Sharpies. Zoals je kunt zien kun je met de Sharpie Wonder ongeveer, ja, wat zou ik zeggen, een stuk of 10 trucs. Ik heb dit uurtje geleden binnengekregen. Ik heb er heel even mee gespeeld. Nou, als je dit heel goed oefent, dat zie je ook, kun je wonderen verrichten. Vandaar de naam Sharpie Wonder waarschijnlijk. Ik heb het heel even geoefend en nu al opgenomen. Dus je kunt zien dat het niet schokkend moeilijk is. Ja, wat is de moeilijkheidsgraad? Je moet vooral durven. Er zitten een aantal handelingen in waarbij je toch wel iets te verbergen hebt. Maar door de speciale gimmick, die overigens heel goed gemaakt is, is dat wel heel goed te doen. Dus het is zeker niet onmogelijk. En met wat oefening kan iedereen het. Maar het is niet dat ik zou zeggen, als je beginner bent en nog nooit gegoocheld hebt, koop Sharpie Wonder, want het is heel gemakkelijk. Dus ja, voor een gewone goochelaar, om het zo te noemen, die wat ervaring heeft, prima te doen. Sharpie Wonder kost 45 euro, nee, sorry, 42 euro en 50 cent. En we hebben hem volop op voorraad. Niemand de deur uit. Ik heb een fout gemaakt. Want wat is er aan de hand? Normaal gesproken nemen wij de updates altijd op de dag dat deze geplaatst worden op YouTube. Deze keer dacht ik laatst, goh, ik heb een paar dagen eerder de tijd. Laat ik hem even opnemen. Met als gevolg dat ik er niet aan had gedacht dat deze update in april uitkomt. April is een nieuwe maand. En een nieuwe maand betekent een nieuw mystery item van de maand. Deze maand is dat Magic Pop-Up. Wat is Magic Pop-Up? Dat ga ik even laten zien. Je hebt een voorspelling. Die ligt hier keurig op tafel. Zo. En we hebben een drietal kaarten met daarop bollen, stippen, rondjes, net hoe je het noemt. Die kun je nou door elkaar schudden. Het is wat je zelf wil. Je laat een toeschouwer één van de kaarten kiezen. Die mag ook vervolgens onthouden welke kleur stip daarop staat. Ik zal die kaart even hier leggen bij de envelop. Die andere opzij. Dat we niet kunnen valspelen. Dan neem je de envelop. Zo. Je opent de envelop ook, haalt de kaart eruit, zo, en ook op de kaart staat duidelijk geschreven Magic Pop-Up. Nou, dat komt omdat die kaart, als je die openklapt,
kan niet openvouwen. Nou, als je het openmaakt, zie je dat daar een balletje in zit. Zie, het doosje is verder een beetje openvouwen. Duidelijk, helemaal leeg ook, kun je duidelijk zien. En het balletje wat eruit komt, is in ieder geval in de kleur roze. En de stip, magisch, ook roze. Nou, even voor alle duidelijkheid. Toeschouwer had ook een groene kaart kunnen kiezen, ook een oranje. Vrije keuze, de voorspelling klopt uiteindelijk altijd. Magic Pop-up kost normaal €21,50. Enkel deze maand, van 1 april tot en met 30 april 2015, slechts €15. Hoe ga je dit bestellen? Via de speciale link Mystery Item van de Maand op onze website. Bestel hem niet gewoon via Magic Pop-up op de site, dan betaal je de volle prijs. Te bestellen enkel via de speciale link. Nou, dat was hem. Sorry voor de onvolledigheid van de normale update. We gaan weer terug naar de normale update. Hoi! Dan nog een nieuwtje. Op 2 juni 2015 hebben we opnieuw een lezing. En wel van Vito Lupo. Vito Lupo werd in de jaren 70 ooit had die eerste prijs op Toneel Magic heeft hij behaald. En hij komt hier zijn creativiteit laten zien. Hij laat zien hoe hij zijn creativiteit gebruikt, zijn eigen ideeën ook. En hoe je dat ook kunt toepassen in je eigen acts. Alle info over deze lezing kun je vinden op onze website. www.dynomagicshop.com. Je hebt aan de rechterkant op de pagina een blokje lezingen. En daar kun je alle actuele lezingen bekijken. Ik spiek weer even op mijn spiekbriefje zoals ik dat elke keer doe. En zo te zien ben ik niks vergeten. Oh ja, één ding. 1 seconde. En ik weer. Die kregen we toevallig gisteren binnen. We hebben al eens ooit de close-up koffers laten zien. Ik pak even die oude erbij. Dat is deze. Die is een stukje kleiner zoals je kan zien, vooral in de hoogte. Vooral het onderste deel, dat is dit hier. Dat is fors hoger. Nou, heel snel het verschil. Deze koffer, niks mis mee. Overigens, klapt open. De vakjes zelf blijven dicht. Moet je zelf even openvouwen. Je hebt wat kleinere vakjes. En onderaan is het niet zo diep. Nou, dit was de close-up koffer zilver. Staat nog steeds op onze pagina ook. Als die voorraad op is, sowieso, komt die niet meer terug. We blijven nu bij deze. Deze is wat, denk ik, wat degelijker in constructie. Als je het openmaakt, zie je ook dat de vakjes meteen mee opengaan. Je hebt meer vakjes erin zitten. Onderin heb je ook nog vakverdeling en het is flink diep. Sorry. Dus je kunt meer materiaal meenemen. Zo simpel is het. Nou, close-up koffer. Of we maken van wat je wil. Of als je gebruikt als make-up koffer. Of als schminkkoffer. Mag ook allemaal. Dit is de close-up koffer in grijs. Prijs van deze €65. En die kleinere versie die je net zag was €69. Nou, daar ga ik echt mee stoppen. Genoeg voor deze keer. Ik bedank jullie voor het kijken. En ik zou zeggen, tot update nummer 15. Of misschien wel eerder nog, tot in de winkel. Hoi hoi!